Welkom bij het programma De Man Achter de Minister. Mijn naam is Rut Sinkler en vandaag ga ik in gesprek met minister Ammar Rahmadien van Volksgezondheid. Welkom minister. Dank u wel, Rut. Ik wilde het met u hebben over uw privé. Uit wat voor soort gezin komt u, minister Rahmadien? Ik kom uit een gezin van 5 kinderen. Mhm. Moeder en vader en 5 kinderen. En ik ben de laatste. U bent de Benjamin? Ja. Ja. Bent u ook de enige jongen of zijn Ik er ben meer? ook de enige jongen. U bent ook de enige Ja, jongen? klopt. Hoe was dat om op te groeien met 4 oudere zusters? Ja, het was, je was vaak als jongen alleen, dus je doet natuurlijk mee met de dingen die de meisjes doen. Mhm. Maar uiteraard probeer je die nodige aandacht als jongen ook te zoeken. Mhm. En die kreeg ik ook wel. Ja. Vooral heel veel liefde van mijn zussen, van mijn ouders. Dus Was u een stoute jongen? daar kan ik geen oordeel over doen. U kreeg niet veel straf? Nee, ik heb me behoorlijk netjes gedragen, denk ik. Ook als puber? Ja, ook als puber. Ja? Als ik dat zelf mag oordelen. Maar ik moet zeggen, ik heb geen problematische jeugd gehad. Ik heb een normale jeugd gehad. En ja, dat is later ook gebleken. Mhm. En bent u opgegroeid in Paramaribo of elders in een district? Ik ben opgegroeid, geboren en getogen in Paramaribo. Mhm. Ook volledige opleiding hier genoten. Mhm. Dus ik ben echt een stadsjongen. Ja. Alhoewel de roots komen van de ouders uit Nikeri. Mhm. Maar wij zijn allemaal, alle kinderen zijn hier geboren in Paramaribo. Ja. Ja. En heeft u op dit moment zelf een gezin? Ja, ik heb gezin, een echtgenote en een jongen van 4 jaar. Ja. En zou u zeggen dat u een strenge Surinaamse vader bent? Dan moet je het woordje streng definiëren. Dus, Ja, kijk, de Surinaamse opvoeding staat bekend, zeker in Nederland. Hè? Ja. Ik heb heel lang in Nederland gewoond. Surinaamse opvoeding, strenge opvoeding, daar staan we een beetje onbekend. ja. Bent u daarmee? Ik denk om te vormen dat je wel de nodige randvoorwaarden in place moet hebben als ouder. Mhm. Er is nergens een handboek hoe je een kind moet opvoeden. Mhm. Maar je neemt je eigen ervaringen mee. Dat is zeker bekend uit de literatuur. Dat je als ouder ook je eigen ervaringen meeneemt. Maar je kijkt ook naar voorbeelden. En er zijn issues die altijd spelen in de opvoeding Mhm. met kinderen. Soms begrijp je bepaalde dingen, maar weet je er niet mee om te gaan. Soms begrijp je het niet en laat je je leiden door adviezen. En je moet je nooit te groot voelen om, denk ik, adviezen mee te nemen van mensen. Zelfs mensen die geen kinderen hebben, kunnen je adviseren. Ja. Maar ik denk dat je de balans moet kweken. Een kind moet nog alles leren. Ja. Alles is nieuw voor een kind. Het is open terrein. Dus een kind moet ook de gelegenheid krijgen om zijn of haar gevoelens te kunnen uiten. Daarom vind ik het heel fout als ouders zeggen aan kinderen dat je niet mag huilen. Ja. Omdat ik Vooral. als dokter weet dat huilen een expressie is van gevoelens. En vooral jongens worden vaak gezegd, en dit wil ik wel even aankaarten. Vooral jongens worden vaak gezegd dat ze niet mogen huilen. En dat blijkt ook later in studies te zijn dat kinderen en vooral jongens, vanwege het gevoel dat ze beperkt worden in het huilen, in het uiten van emoties, op latere leeftijd heel veel emotionele last met zich meenemen. Klopt. En daarom dat depressie, met name ook suïcide, veelal voorkomt bij mannen. Ja. Dus het is stille depressie, maar je moet kinderen gewoon de gelegenheid geven om hun leven te leven. En jij moet als ouder sturen waar het naartoe gaat. Dus ik geloof niet in probleemkinderen. Ik geloof in het goed begrijpen. Maar daarvoor is goede communicatie met je kind wel belangrijk. Klopt. Want nu gaf u aan, u bent opgegroeid met 4 zussen. Ja. En meisjes staan erom bekend dat ze wat zorgzamer, et cetera, zijn. Kreeg u vroeger als jongetje dus wel wat meer de gelegenheid om uw emoties te uiten? Als u huilde, zeiden ze niet van, hè, nee, Ammar, jongens huilen niet, noem maar op, want het was ook een iets andere tijd. Hè, we Ja. zijn er allemaal mee opgegroeid. Maar hoe ging dat bij u? Hoe was u als jongen? Nou, als ik ontevreden was of ik huilde misschien, dan werden mijn ouders direct bezorgd. En dan begonnen ze die zussen aan te spreken van wat is er aan de hand. Ja. Maar zeggen, ik voelde me vaak goed beschermd, Mhm. ook door ouders en zussen. En ik mag zeggen, ik heb veel meegeleerd en gekregen van hen. En ook daardoor eigenlijk
een rustige jeugd gehad, om het maar zo te noemen. Want denkt u dat u doordat u met die zusters bent opgegroeid, juist beter hebt leren communiceren, ook over emoties? Niet zozeer, niet zozeer. Nee, we hebben niet echt inhoudelijke discussies gehad over emoties, maar ik mag me overal uiten. Als ik bij de ene niet terecht kon, ik heb 4 zussen en ouders natuurlijk, dus ik mag overal terecht. Ja. En ik had mijn voorkeuren bij wie ik voor wat ging. Dus je wordt, je wordt zeker ook wel intelligent op dat gebied en je weet wel je weg te vinden. Ja. Dus dat sowieso. En hoe was uw schooltijd? Welke school heeft u gezeten, minister? Ik heb op de R. school gezeten. Dat is op Ballona Park. Althans, we zijn ook van uitvlucht, dus we hebben daar op school gezeten. Op de Mulo school ben ik op de Sri Vishnu school geweest. Dat is een Sanatan Dharma school. En daarna heb ik het Lyceum 1 bezocht, Miranda Lyceum. En na het lyceum de medische faculteit in Suriname, van de Anton de Kom Universiteit. Ja. Dus ook hier afgestudeerd. Ja, u heeft al uw studies in Suriname afgerond. Ja, alles in Suriname. En ik heb er niet voor gekozen om te specialiseren, want dat zou betekenen dat je moest weggaan. Maar ik wilde eigenlijk heel gauw beginnen met werken en ik vind dat het huisartsenberoep ook wel een mooi beroep is. Je hoeft niet voor alles en niet iedereen hoeft te gaan specialiseren. Nee. Want ik zei altijd aan mijn studiegenoten, ja, het grootste gedeelte wilde gaan specialiseren. Zij ook inderdaad ook allemaal specialisten geworden. Maar ik zei ze altijd, als jullie allemaal gaan specialiseren, wie gaat dan verwijzen naar jullie? Ja. Snap je? Dus er moet iemand zijn die ook gaat verwijzen. En ik denk dat het grootste verschil is dat, dat wordt ook zo gezegd in de medische wereld, dat is huisartsen over alles een beetje weten. Klopt. En het verschil is met de specialist is dat de specialist over een klein deel alles weet. Dus dat is het belangrijkste. En je mag je moet zelf in jezelf investeren. Zeker ook als het gaat om je beroep. Om steeds meer je kennisgebied en dat wat je ervaring is mee te nemen in je werk, in je praktijk. Dus ik heb van mijn huisartsenberoep wat ik pakweg 10 jaar heb mogen doen, heb ik toch wel wat ervaring meegenomen en meegekregen. Die ik dus nu ook kan uiten in mijn huidige functie. Ja, in uw huidige functie, daar komen we zo meteen zeker op. En u wilde altijd al arts worden als klein jongetje? Ik wilde, waren 2 beroepen die me aantrokken. Dat was artsenberoep en piloot. Ja. Dus daar, ik heb nog steeds affiniteit voor de luchtvaart, een beetje. De vliegwereld, om het maar zo te noemen. Alles wat vliegtuigen is, boeit me. Dat is nog steeds zo. Maar uiteindelijk is het artsenberoep geworden. Oké. En tussen u wordt dit jaar 40, heeft u me net verteld. Ja. Dus, niet zo te zeggen, Nou, dat zal ik eerlijk bekennen. Ik word 50, dus dan zijn we even kiet, hè. Ja. Maar tussen uw 20ste en uw bijna 40ste nu, heeft u het gevoel dat u een grote verandering heeft meegemaakt? Of iets dat impact op u heeft gehad, dat u zegt van, hé, maar daar ben ik echt van gegroeid? Of iets dergelijks? Nou, zeker. Op mijn 20ste wist ik haast niets over het medische. Toen afgestudeerd, ervaring opgedaan. Niet alleen binnen het medisch beroep. Ook heb ik mensen leren kennen. De mens leren kennen, in het algemene zin. Gedragingen, fysieke uitingen, noem het maar op, emoties. En dat heeft je natuurlijk zeker meer ervaring gegeven in het leven. Je huwelijk ook natuurlijk, waar je natuurlijk leert omgaan met je gevoelens, met de relatie. Een kind, weet je, waarover jij de verantwoordelijk hebt, gezamenlijk natuurlijk. Daar ga je ook anders mee om. Dus al bij al een accumulatie van ervaringen in 20 jaar, om het maar zo te noemen. En dan een functie waar je echt een onderdeel wordt van een bevoegd gezag in het land. Waar je natuurlijk naar je uiterste vermogen het beste wilt leveren, het beste wilt hebben voor die samenleving, voor het land. En de pandemie als laatst, die heeft natuurlijk ieders leven op stelte gezet. Niet alleen van de regering, niet alleen van de doktoren, maar gewoon van de hele wereld. Van iedereen. Ja, iedereen. Dus dat zijn zaken die we hebben gehad. Dus 100 jaar terug dat de wereld in een pandemie zat. We zijn allemaal onderdeel van deze gebeurtenis. Dus ook uniek om te zeggen dat je onderdeel bent geweest van een pandemie. Ja.
En dat heeft natuurlijk het leven weer anders gemaakt voor de mens. Klopt. Dus voor ieder, er zijn zoveel ervaringen geweest dat je meeneemt. En 20 jaar is toch wel een mooie tijdspan om te zeggen dat je wel wijzer dan wel anders moet gaan leven. Ja. Ja. Nou, dan heb ik mooi nieuws voor u. Het leven begint echt bij 40 minister. Dus vanaf dit jaar Het was wordt het nog niet alleen maar begonnen. nog mooier. Ja, Ja? we hopen het. We hopen het. Van privé gaan we naar de stellingen. Er zijn 3 stellingen die ik aan de minister wil voorleggen. Minister, stelling 1 is: als mannelijke minister moet je streng en autoritair zijn, anders lopen mensen over je heen. Nee, ik ben het niet mee eens. Zeker niet streng en autoritair. En dat is top-down. Dat zou een top-down instelling zijn. Ja. Ik denk dat je gezag moet hebben. Gezag kunnen tonen. De lead moet kunnen nemen in het nemen van besluiten. Maar ook natuurlijk, en dat gaat niet altijd, alle neuzen proberen te krijgen in één richting. Ja. En ik denk niet dat door te streng en autoritair te zijn, dat dat juist averechts werkt. Omdat je moet openstaan voor de meningen, standpunten, voor de inzichten van anderen. En daar heb ik natuurlijk, heeft elke minister, elke persoon, elke leidinggevende functie moeite mee af en toe. Omdat je natuurlijk in een positie bent waar je zaken kan overzien. Je kan ook direct zien waar het knelt. En waar die oplossing moet zijn. Maar je kent ook je beperkingen. Ja. Je kent ook je restricties. Je weet ook waarom je dat niet kan doen. En vaak heeft het natuurlijk te maken ook met het feit dat er heel veel actoren betrokken zijn. Bij met name de gezondheidszorg hebben we te maken met heel veel actoren. Ja. En een besluit nemen binnen de zorg met als doel het bevorderen van de gezondheidszorg, het bevorderen en het verhogen van de kwaliteit van die zorg, de toegang tot die zorg, is niet alleen afhankelijk van een minister Nee, of een directie van het van een heel ministerie. team. Het zijn juist de zorgwerkers, de instellingen, de instituten, de regulerende zaken, de inspecterende autoriteit. Het is een heel systeem. En natuurlijk probeer je zoveel als mogelijk zaken op één lijn te krijgen. En ik denk niet door autoritair. Soms moet je wel heel hard zijn in bepaalde besluiten, waarbij je duidelijk laat blijken van luister, er is een pandemie, een warzone of een oorlogstijd waarin je niet kan wachten op alle meningen. Nee, dan moet je gewoon Want strak zijn. je verliest gewoon tijd en daarmee mogelijk ook mensenlevens. En waar je gewoon besluiten moet nemen. En ja, dat kan natuurlijk niet ieder meegaan met het besluit. Maar het besluit moet natuurlijk wel gestoeld zijn en met als doel hebben dat het algemeen belang gediend wordt. Oké. En daar zie je, ik refereer gewoon naar een paar praktische zaken hoor, waarbij je ziet van sectoren krijg je niet mee, groepen krijg je niet mee, maar het algemeen belang wordt wel gediend. Ja. En daarmee heb ik wel een tevreden gevoel. Dus ik ben het niet helemaal eens met die stelling. Nee, heel goed, heel goed. Ik ben blij. Ja. De tweede stelling is: het hebben van een privéleven is overrated. Nogmaals. Het hebben van een privéleven is overrated. Oftewel, privéleven wat niet belangrijk. Nee, zeker niet. Elk persoon, in welke functie dat ook, het moet een balans zijn, werk en privé. We zijn ons ook bewust ervan dat die uitdaging er is, vooral in een crisis, dat je werk meer zal zijn dan je privé. Ja, Maar dan moet je proberen, en dat is ook wat leeft binnen de ministerraad, als ik het even mag zeggen. Het is ook wat leeft binnen de ministers, onder de ministers, is dat je dan van het weinige kwantiteit aan privé wel een goede kwaliteit moet geven daaraan. Ja. Dus dat probeer ik ook te doen. Helaas is het niet altijd mogelijk. Ik heb ook een kleine jongen en een vrouw, echtgenote, die me ook vaak moeten missen in bepaalde belangrijke gebeurtenissen. Maar het is zeker niet dat je het moet gaan verwaarlozen. ja. Ik denk dat het privé juist belangrijk is om mentaal en psychisch stabiel te zijn. Ja,
om je werk naar behoren te kunnen doen. Om echt Dus, te kunnen bijtanken ja, ook, hè? ja. Nee, klopt. En de laatste stelling, als mannelijke minister zie ik het belang van vrouwen in de politiek en stimuleer ik ook dat er meer balans komt tussen mannen en vrouwen in de politiek. Niet alleen in Qua politiek. aantal. Ja, niet alleen in politiek, ik ben het mee eens, maar ook in beleid. Ja, Er moet zeker een balans zijn. En als ik even een vluchtige analyse mag maken aan de hand van uw stelling, moet ik zeggen dat bij volksgezondheid, als ik kijk naar mijn directie, mijn directeur en de minister en nog één onderdirecteur, die zijn mannen. En ik heb de onderdirecteur financieel beheer, geld. Vrouwen kunnen makkelijker en beter omgaan met geld. Dus is een vrouw. ja, En mijn onderdirecteur administratieve diensten is ook een vrouw. ja, Dus mijn HR-beleid en mijn financieel beleid zijn de handen van vrouwen. ja. Op mijn secretariaat heb ik alleen vrouwen die werken. Dus heel veel vertrouwelijke informatie hebben. Ik vind dat meer vrouwen, en niet alleen vrouwen, maar ook mannen, maar meer vrouwen de kans ook moeten krijgen om ook in het beleid veel meer zeggenschap te hebben. Omdat, ik ben wel voorstander van een balans tussen gender. Maar het hoeft niet altijd zo te zijn, want je gaat niet omwille van het hebben van een vrouw in je team kiezen voor een vrouw. Je moet wel naar de kwaliteiten kijken. Juist, het gaat met name om de kwalificaties, Yes. de competenties waarover mensen moeten beschikken. Ja. En ik ben tot nu toe wel content met wat ik heb aan personeel, aan vrouwen. En natuurlijk, er zijn ook vrouwen die zich uiten van, ik wil in de politiek. Ik denk niet dat er beperkingen zijn in dit bestel waarin we leven. In de huidige tijd, dat er beperkingen zijn. In Suriname doen we het best wel goed, hè? Van de 17 ministers zijn er 6 vrouwen, dus dat is bijna een derde. Ja. Dus dat is, als we kijken naar de wereldlijst, zeg maar, of hoe het voor de wereld verdeeld is, doen we het in Suriname niet slecht. Ja, en zeker ook wat politiek voering betreft, denk ik ook, als je kijkt naar het parlement, dat er bekende vrouwen zijn die toch wel hun mannetje kunnen staan, om het zo te noemen. Van de stellingen wil ik het met de minister hebben over carrière en zijn ministerschap. Minister Ramadin, u bent nu bijna 2 jaar minister van Volksgezondheid. Komende juni, als ik het goed heb. In juni zijn jullie begonnen. Wat is het mooiste, vindt u, dat u tot nu toe heeft kunnen bereiken in uw ministerschap? Of het meest impactvolle misschien wel? Het mooiste is, kijk, ik heb het ministerie overgenomen in een pandemie. Dat is alvast zeer uniek. Zoals net gezegd was het 100 jaar terug dat we een pandemie hebben. En het wordt dan gelijk een hele grote uitdaging om een dergelijke verantwoordelijkheid te nemen. Want de gevolgen voor de samenleving die staan daar. En je hebt geen enkele escape. Nee. Dus je moet het facen en je moet de lead nemen. Zoals ik net zei, in het nemen van de besluiten. In het voeren van een medisch verantwoord beleid. Met zo min mogelijk schade voor die samenleving. Schade zal er zijn. Omdat welk land ter wereld dat ook te maken gaat heeft met de destructie van COVID-19. Ja. Dus het mooiste, er zijn weinig mooie dingen die we hebben kunnen realiseren, moet ik eerlijk zeggen. Ja, u zit ook niet op het makkelijkste ministerie. Nee, elke dag is weer vernemen hoeveel mensen overlijden, hoeveel mensen weer ziek worden, hoeveel mensen weer zorg moeten ontberen. Dat is niet mooi. Dat is zeker niet voor het ministerie ook goed nieuws. Elke keer als we weer uit die golf kwamen, was dat natuurlijk weer positief. Ja. En gaf dat je weer moed om nu echt terug te gaan naar die reguliere zorg. Nadat mensen weer optimaal gebruik kunnen maken van medische voorzieningen. Dat een vrouw die al 2 jaar wacht op de baarmoederoperatie, dat ze dat weer kan gaan doen. Zit je dus zaken die iemand wiens oog gewoon een lensoperatie moet ondergaan, dat weer kan. Ja. Die dingen waren allemaal onzeker, zijn nog steeds onzeker, omdat we al 5 golven gehad hebben. Ja. Dus ik heb 5 keren wel het gevoel gehad, of 4 keren onder mij, 4 keer wel het gevoel gehad dat wij weer met frisse moed kunnen starten. Ja. En dan duurt het weer een paar weken, dat je nu bezig bent met je plannen.
Dat je bezig bent met het doorvoeren. En we hebben ook wel wat zaken gerealiseerd. Zeker refereer ik naar een van de grootste dingen die we hebben kunnen realiseren is de opening van onze recente nieuwe CT-scan in het AZP. Zeer belangrijk. Maar het is allemaal de afgelopen periode passen en meten geweest met de beschikbare middelen om zaken te realiseren. En het mooiste is eigenlijk dat we toch wel voor het overgrote deel geslaagd zijn om de basale zorg te kunnen blijven bieden aan die samenleving. Want als dat zou wegvallen, wat in veel landen ook is gebeurd, sommige landen kampen nog steeds daarmee, dat de basale reguliere zorg niet meer geleverd kan worden. En dan hadden we waarschijnlijk veel grotere problemen binnen de zorg. Maar die uitdagingen zijn er nog steeds. Ja, die uitdaging blijft er ook in 2022. We zijn nog niet helemaal out of the woods, om het zo te zeggen, wereldwijd niet. Maar als we het hebben over uw carrière, u bent nu dus minister van Volksgezondheid, u bent huisarts. Had u een ministerschap voorzien in uw carrière toen u 5, 6 jaar geleden in uw praktijk lekker aan het werken was? Had u dit kunnen voorzien, dat u ooit minister zou zijn? Ik werk nog steeds lekker hoor, om het zo te zeggen. Nee, maar nee, het was niet voorzien. Nee, zeker niet. Het stond niet op uw ambitielijst, in principe. Ik heb altijd de politiek gevolgd. Ik heb altijd de algemene ontwikkelingen goed gevolgd. De politieke ontwikkelingen. Ik ben ook vaker kritisch uitgekomen. Als arts ook. Binnen de vereniging was ik ook de ondervoorzitter van de VMS. De Vereniging van Medici, voor mijn ministerschap. Ik heb altijd wel ambitie gehad om in het bestuurlijke te komen. En bestuurlijke verantwoordelijkheid te nemen. Vanuit welke rol ook. Ook. En het zou ook niet erg zijn om het zo te noemen, want er wordt een beroep op je gedaan om een verantwoordelijkheid te nemen. En nog steeds praat ik na 2 jaar met mensen en zeg van, en hoor ik van mensen zeggen van, ja, ik denk niet dat er iemand is die die rol zou willen hebben nu. Nee. Zeker als je ervan uitgaat, en dan kijkt iedereen vanuit het financiële, dat je als arts, dat mogen we gewoon hier stellen, dat je als arts beter verdient dan een minister. Dat staat vast. En met iets minder hoofdpijn waarschijnlijk. En met veel minder hoofdpijn, niet iets minder. Want je bent alleen verantwoordelijk voor jouw eigen eiland, voor jouw eigen beleid, voor jouw eigen poli, of noem het maar op, die afdeling die jij moet gaan draaien. En je verwacht eigenlijk als veldwerker, om het zo te noemen, in het zorgstelsel, dat alles gewoon in place is. Dat er geen medicijnen zijn, is niet mijn probleem. Dan moet die minister maar zijn best gaan doen. Dat er geen operaties plaatsvinden, goed, dan is de consequentie. Ik heb mijn werk gedaan als arts. Dus ik wil gewoon erop wijzen dat het wel belangrijk is te beseffen dat je als geïsoleerd zorgwerker misschien wel een veel betere, en je moet ook je job blijven doen, misschien een betere kwaliteit hebben van het leven. Maar er moeten ook mensen zijn die die verantwoordelijkheid moeten nemen om het algemeen beleid te gaan voeren. Want toen u gevraagd werd, minister, om ministerspost te gaan invullen, wat was uw eerste reactie? Weet u dat nog? Ik moet even teruggaan, maar ik weet dat ik even zat met het feit van de pandemie. En is het wel de juiste tijd, wetende hoeveel problemen er met de zorg waren. Want vanuit de Vereniging van Medici hadden wij ook wel wat inzichten in de issues binnen de zorg. En die problemen zijn er al lang en nog steeds niet opgelost. We werken wel langzaam aan oplossingen. Maar toch nog ben je beperkt in de algehele materie. Dus het was voor mij wel een uitdaging. En ik ben die uitdaging aangegaan. En natuurlijk kom je voor verwachte zaken te staan, maar ook voor heel veel onverwachte zaken. En precies daar knelt het. Ja, heel vaak wel hè. Want wat zou u zeggen, nou, u bent inderdaad minister geworden in een wereldpandemie, heel uniek. Maar wat is de grootste uitdaging tot nu toe voor u binnen uw ministerschap? Buiten de pandemie, misschien lijden, misschien zijn er andere dingen. De grootste uitdaging is, het zijn eigenlijk een paar, maar ik zal ze even categoriseren. De grootste uitdagingen zijn: 1, er is geen orde.
Er is geen structuur binnen de zorg. Er zijn wel instituten, maar de regels zijn de afgelopen periode niet genoeg nageleefd. Er zijn regels en wetten in een land bedoeld om zaken ordelijk te houden. De ordening binnen de zorg heeft een prioriteit. Omdat wil je uiteindelijk lange termijn doelen halen, dan moet je wel de zaken op orde hebben. Ja. Dus dat is één. Tweede is de grote financiële uitdagingen. Vele betalingsachterstanden bij lokale en internationale schuldeisers. Leveranciers van zaken voor de zorg. Waar jaren niet aan is gedacht. Ik geef gewoon een voorbeeld hoor. Dat is, u weet hoe belangrijk de WHO is. Ja. Iedereen heeft een mond vol van WHO. Ja, de WHO zegt dit, de WHO zegt dat. Wij zijn ook lidland van de WHO. Maar weet u dat Suriname sinds 2018 geen contributie betaald heeft aan de WHO? Daar was er geen prioriteit voor. Nee. Dus Dus dan kan je het ook was niet van zelfs de zo voordelen ver gebruik maken. dat wij in 2021 een brief kregen van de WHO dat u uw stemrecht als lidland zal verliezen. Je blijft nog wel lid, maar je gaat niet mogen participeren aan geen enkele besluit in een pandemie. Dat betekent dat je, behalve dat je te kijk gezet wordt als land, dat eigenlijk aangegeven wordt dat je geen prioriteiten hebt voor deelname aan een dergelijke belangrijke organisatie. Dus we hebben het betaald. We hebben zelfs tot 2021 uitbetaald. En dat is belangrijk dat we de prioriteiten wel moeten gaan categoriseren. Dus wanorde, financiële uitdagingen en nu ook de brain drain. Ja. Dat zijn de grootste uitdagingen die wij hebben in de zorg. En waar we ook hard aan werken om deze zaken snel op orde te hebben. Alvorens je naar innovatieve zaken kan gaan. Ja, u heeft het al aangegeven en ik begrijp het 100%. Een heleboel mensen, minister zijn is een zware job. Ja. En zeker minister van Volksgezondheid in deze tijd waarin we leven. Hoe ontspant u na zo'n zware dag en hoe gaat u om met alle kritiek die u krijgt? U krijgt heel veel kritiek. Ja, er is weinig tijd voor ontspanning, dat heb ik ook net aangegeven. Ja. Privé. Je probeert het maximale eruit te halen. Ik weet ook als mens dat je, als arts, dat je ook genoeg moet rusten. Dus rust is één. Maar ook quality time met je gezin. Dat is mijn ontspanning. En verder probeer je nog wel te sporten. Ik hou van voetballen, dus ik voetbal ook nog steeds. Sinds de COVID-maatregelen weer zijn aangepast. En we weer mogen sporten. Ja. Ben ik weer begonnen met het voetballen. Ja. Dat brengt ook genoeg ontspanning. En lekker eten, maar gezond. Dus dat zijn zaken die we allemaal meenemen bij ontspanning. Kritiek zal je altijd hebben. Ja. Ik heb het ook in het voorgesprek gezegd. We hebben kritiek. Kritiek moet je zien niet als tegenstand, maar als het beter laten functioneren van systemen. En zo zie ik het ook. Ik sta open, ik ben gevoelig voor positieve kritiek. Ik luister bijna niet naar persoonlijke kritiek. Aan mij als persoon kan ik niets doen, ik kan mijn uiterlijk niet veranderen. Maar ik bedoel, als we argumenteren en als we willen discussiëren met het doel om zaken te verbeteren, dan moeten we de inhoudelijke discussie kunnen voeren. Ja, en ik heb het in het parlement gezegd vaker, we moeten minder op de man spelen. In het Latijn staat dat bekend als argumentum ad hominem. Dat betekent dat je op de man speelt, beargumenteert en niet op het inhoudelijke. Ja. En ik heb dat vaker genoemd. En ik ben gevoelig en ik sta open voor alle inhoudelijke discussie, mijn ministerie rakende. Ja. En ook over algemene zaken. Maar ik luister naar kritiek. Ik nodig ook mensen vaak uit die kritiek leveren. Of zaken anders willen doen, om met mij van gedachten te wisselen. En dat zijn eigenlijk de wijze, de manier hoe je moet omgaan met kritiek. Ja. Maar ja, het moet bij kritiek blijven. We hebben ook een situatie gehad waar iemand onder het mom van kritiek beledigend was geweest, openbaar. En daar heb ik ook, als burger moet ik mezelf ook beschermen, als mens, voor mijn integriteit. En heb ik daar ook een rechtszaak van gemaakt.
En die, En zaak, die heeft is, u gewonnen? die zaak is ook gewonnen. Omdat je niet onder het mom van kritiek. Natuurlijk weet ik dat politieke figuren meer moeten kunnen incasseren dan de doorsnee burger. Ja, maar er zijn Maar het grenzen. moment dat je op ziekte komt van mensen en allerlei etiketten aanplakt op mensen, Nee. zonder verdere deugdelijke onderbouwing, dan moet je wel als mens je recht zoeken. En Ja, dat heb ik daarom. ook gedaan. Er zijn altijd grenzen. Ja. Ja. Oké, dank u wel minister. Ja. Van carrière en ministerschap gaan we naar het woord associatiespel. Whether you are planning for a holiday or need to go abroad for business, with multi-travel by your side, you are ensured you will have a first-class travel experience from start to finish. All you have to do is inform us about your selected destination and we will take care of everything else. Multi-travel. For everything you need from the moment of your departure until your safe return. Wilt u een royal treatment in een prachtige ambiance met eten en drank van topkwaliteit? Kom dan naar restaurant L'Hermitage. Mooi gelegen aan de Henkilaan nummer 85. Onze service zult u nooit meer vergeten. L'Hermitage, ook voor jou. Minister Ramadin, het Ja. woord associatiespel. Ik leg u 8 woorden voor en ik vraag van u eigenlijk zonder nadenken een spontane, korte reactie. Suriname, Prachtig. Een mooi land om in te wonen. Wij moeten als Surinamers de schoonheid verfijnen en van het maximale genieten. helemaal mooi, helemaal mooi. Macho, Kunnen we die skippen? bent u macho? Nee, Zou zeker u dat niet. zeggen? Macho is nodig op zijn tijd, maar moet niet de boventoon voeren in het leven. Nee, Ja, oké. Overvolle agenda, ik denk de president. ja? En daaraan gekoppeld de ministers. Ja? Ja. We hebben allemaal overvolle agenda's, omdat we zaken heel snel willen realiseren. We willen de problemen zo snel als mogelijk oplossen. En we hebben niet zoveel tijd. Nee, Dus we moeten binnen 5 jaar heel veel zaken proberen op te lossen. Maar we proberen met onze overvolle agenda's het te maken tot effectieve agenda's. oké, dat Ja. is heel belangrijk. Ja. Vrije tijd, Heel weinig, maar de kwaliteit van die vrije tijd moet je kunnen verhogen. En ik denk dat ieder persoon dat zelf moet kunnen invullen. Maar vrije tijd is voor elk mens belangrijk en je moet daar zelf invulling aan kunnen geven. En de ene doet het met een boek lezen en de ander doet het door te gaan, op vakantie te gaan. Ja, dat is het. vrije tijd is belangrijk. Ja. Ja, partnerschap, Partnerschap, zeker belangrijk. Als minister weet ik het als geen beter. Dat je alleen door partnerschap problemen gaat kunnen oplossen. ja, En niet door top-down en alleen maar eenzijdige besluiten te nemen. We Ja. moeten inclusiviteit tonen in ons beleid, in ons plan.
partnerschappen is het ultieme om zaken te realiseren. Klopt. Ben ik helemaal met u eens. Eten. Surinaams eten. Ja. En wat binnen ons Surinaams eten, want we hebben zoveel lekker eten. Waarvoor kunnen we Amma Ramadan wakker bellen? Kijk, eten, je moet eten om te leven en niet leven om te eten. Dus je moet wel eten en we moeten zo lekker mogelijk eten. Ja. Maar laten we wel vanuit gezondheidsaspect en oogpunt gezond eten en bewegen om zo lang mogelijk kwalitatief te kunnen genieten van je leven. Want het gaat niet om de lengte van het leven, maar om de kwaliteit. Om de kwaliteit. Ja. En wat vindt u nou echt een van de lekkerste dingen waarvoor we u wakker zouden kunnen bellen? Alles wat lekker is. Maar als het om Surinaams eten gaat, dan heb ik voornamelijk voorkeur voor Indonesisch eten. Maar het Surinaams eten is zo, je kan het zo smaakvol maken. Ja. Op elke wijze. En ik geniet ook van eten als ik op vakantie ben. Dus ik maak ook niet uit internationaal. Van bepaalde eten dingen die moet we hier smaakvol misschien zijn. niet hebben. Ja. Heerlijk. Sport. Als een integraal onderdeel van een gezonde leefstijl. Sporten, voor mij is het recreatief, maar ook wel met een doel. Voor anderen is het competitief. Maar sporten, wat dan ook. Maar wel elke vorm van sport. Tuinieren is ook sporten. Het hoeft niet speciaal. Je hoeft niet speciaal een faciliteit te hebben om te sporten. Ja. Maar sport moeten we meer gaan doen. Ja, we moeten meer bewegen in Suriname. Hè? Ja, Inderdaad. meer bewegen. U voetbalt zelf recreatief, Ja. maar bent u fan van een bepaalde voetbalclub? Gaan we dat durven zeggen op tv? Ja hoor. Ja? Ik ben al heel lang fan van Real Madrid. Oké. En daar geniet ik nog steeds van. Ook al hebben ze recent verloren. Maar ik geniet nog steeds van Real Madrid. Ja. Real Madrid, Barcelona, dat zijn de grootste tegenstanders. Ik weet niet als Barcelona groot is, maar oké. Oh, u kreeg fans erbij met Real Madrid en dan gaan er nu weer een paar af met Barcelona. Ja. Laatste woord in het woordassociatie spelminister, toekomst. Toekomst, laten we zeker stellen, de toekomst mag niet onzeker zijn. De toekomst moet zeker zijn, er is een toekomst. Wij moeten het, zoals eerder gezegd, dusdanig inrichten en voorbereiden door hetgeen wat je nu doet, goed te doen, naar eer en geweten te handelen, integer te blijven. En alleen als iedereen dat doet, weten we dat de toekomst, het hoeft niet mooi te zijn, maar we moeten wel weten dat we ons in het verleden, dus in de toekomst, in het verleden, dat is nu, dat we ons wel correct hebben gedragen en conform de basisprincipes van het leven te gedragen. Dank u wel voor uw associaties met de woorden die ik heb gegeven. Van het woord associatiespel gaan we naar het laatste segment en dat gaat over leiderschap en legacy. Daar wil ik het met de minister over hebben. Minister, u bent een voorbeeld. U staat in de belangstelling. Voor sommige mensen bent u een rolmodel. Hoe draagt u deze verantwoordelijkheid? Ik probeer zo normaal mogelijk te blijven. Ik ben mens en ik heb dat ook gehad tijdens mijn beroep als arts. Ik kan mij bevinden en begeven tussen alle sociale lagen, alle sociale klassen binnen de samenleving. Dat kan ik nog steeds. Ik probeer de mens te begrijpen, de visie van mensen ook te begrijpen. Te begrijpen wat de noden zijn, wat zijn nu voor nu de prioriteiten, waar moeten wij ons op richten. En dat krijg je alleen als je niet alleen je bezighoudt met een bepaalde sociale klasse, maar echt wel met elk persoon. Ik bedoel, vooral als ik bijvoorbeeld een ziekenhuis bezoek, wil ik ook graag met de patiënt zelf praten. Ja. En niet alleen de patiënt van de eerste klasse, ook de patiënt van de derde klasse. Het gaat erom dat we ons moeten openstellen. En zeker als rolfiguren, rolmodellen, dat je je verantwoord moet gedragen, maar ook dat je je moet openstellen om gewoon een babbeltje te maken. Ik kan tellen hoeveel keer ik als minister naar de supermarkt ben geweest. Dat vind ik heel jammer, omdat ik vroeger de boodschappen deed. Maar ik probeer toch af en toe dat te doen. Maar het probleem is niet dat je niet naar de supermarkt wil als minister, maar dat je eigenlijk, je trekt een tijd uit, een uurtje, maar je blijft 2 uren tot 3 uur in de supermarkt.
Alleen omdat elke persoon wel even een babbeltje wil maken. of een bepaalde klacht wil indienen. En je daarvoor wel de tijd moet maken. Anders kan dat gekarakteriseerd worden als, of getypeerd worden als arrogantie. Ja. Dat ik zeker niet ben. Ik ben een very easygoing person. Ik ben toegankelijk voor ieder. Natuurlijk op zijn tijd. Maar je moet verantwoordelijkheden kunnen nemen. En je moet ook jezelf blijven. Ja. En vooral met beide voeten op de bodem blijven staan. Ja. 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 Niet opstijgen naar grote Nee, hoogte, nee, maar absoluut niet. grounded Nee. blijven. Ja. Heeft u een inspiratiebron? Wie inspireert u? Wie of wat? Er zijn meerdere inspiratiebronnen. Het is waar naar kijk je en waarvoor kijk je. Ik heb heel veel geleerd van mijn vader. Die overigens ook mij heel veel heeft bijgebracht. Wat inzichten betreft in het leven, principes en andere zaken. Ook omdat hij in het verleden een publieke functie heeft bekleed. En ook vanwege die ervaring een aantal zaken heeft meegegeven. En natuurlijk als je kijkt naar wereldleiders, dan probeer je vaak, ik hou van citaten lezen. Niet altijd ze na te lezen, maar gewoon te lezen en te begrijpen. En dan zie je ook die verschillen van wie zo'n citaat maakt, in welke tijdperk van het leven, van de mensheid. En je ziet dat citaten dus ook een bepaalde ontwikkeling hebben. Ik hou van citaten waarbij met name het leven dus op de voorgrond staat. Ja. En natuurlijk gezondheid. En binnen de gezondheid kijk je ook op naar mensen die doorbraak hebben gemaakt in de zorg, in de gezondheid, in de medische wereld. En dat zijn ook natuurlijk figuren waar we op kijken. Maar ook in Suriname zijn er een aantal mensen voor wie ik bewondering heb. En zeker mensen die ook al zijn heen gegaan. Maar ook als je kijkt naar het leven van die personen, wat men had beoogd toen, dat er grotere doelen voorover waren. Dus ik ga geen namen noemen, maar ik heb wel een aantal inspiratiebronnen die ik volg. Ja. En nou, u bent opgegroeid in een, vrouwengedomineerd gezin. Zijn er nog specifieke invloeden die zij op u gehad hebben, waarvan u zegt van hé, maar dat neem ik ook mee in mijn ministerschap of in mijn leiderschap? Kijk, mijn ouders waren beide werkend en ik heb zeker gezien bij mijn moeder als vrouw, moeder van 5 kinderen, werkend als verpleegkundige, shiftdiensten draaien, avonden doorgebracht zonder mijn moeder, snap je, in de nachtdienst. En op een gegeven moment begrijp je het niet als kind, maar op een gegeven moment toon je wel bewondering ervoor. Want elke dag na school is er wel eten op de tafel. Zonder haar, maar dan zit ze aan het werk. Maar het gaat erom dat je begrijpt en beseft en waardering moet gaan opbrengen voor ook die zaken. Ja. Dus dat zijn zaken die je meeneemt en bewondert, dat duizendpoot gedrag eigenlijk. Ja. Dat je duizendpoot moet zijn. Maar het gaat om alle vrouwen, ook al niet werken, maar alle vrouwen doen een voortreffelijke job en je neemt dat mee. Ja, minister, we hadden het over de vrouwen in uw leven, hoe ze u beïnvloed hebben qua leiderschap. En over überhaupt vrouwen in Suriname, die ik heel erg bewonder, omdat ze zorgtaken en werk echt combineren. Bijna geen vrouwen hier die parttime werken, in tegenstelling tot bijvoorbeeld Nederland, waar ik heel lang heb gewoond. Maar als we kijken naar organisaties, bedrijfsleven, overheid. Er zijn heel veel vrouwen natuurlijk ook op de werkvloer, maar niet altijd zitten de vrouwen op de hogere niveaus. Gaat het veranderen? Ziet u daar verandering in? Ik denk dat er wel een verandering is. Zeker als je kijkt naar, en dan moet je een uitgangspunt nemen ergens bij de onafhankelijkheid of zo. Toen het nog vooral door mannen beheerst systeem was. Ja. Maar we hebben langzamerhand gemerkt, 2 vrouwen, 3 vrouwen, voorzitter van de assemblee in Suriname, Nationale Assemblee. We hebben nog geen vrouwelijke president gehad. Dat zal misschien ook wel komen. U stelt mijn volgende vraag, minister. Toch? Ja, dus en er zijn een aantal, ook die transitie in het parlement, merk je ook. Meer vrouwen die meedoen aan de politiek, aan de politieke activiteiten. Meer vrouwen als minister, meer vrouwen in het bedrijfsleven, als CEO zelf. Veel vrouwen die hun eigen onderneming draaien.
micro-ondernemingen, vrouwen in de landbouw, vrouwen in de schoonheidsbusiness, noem maar op. Vrouwen als doktoren, Ja. de meeste zorgwerkers zijn vrouwen. Dus ik denk niet dat we bang hoeven te zijn dat het een mannenbeheerst systeem zal blijven. Ik denk dat zelfs die transitie gemaakt nu wordt naar een meer vrouwenwereld, omdat ook op de universiteit merk je ook. De voorzitter van het universiteitsbestuur is een professor Finishan. Het is een vrouw. Decaan van de medische faculteit is een mevrouw. Directeur van het grootste ziekenhuis is een mevrouw. Nemen we niet te veel Toch? over nu? Nou, dus Gaan we niet door naar de andere kant? daarom zijn er nog mannen die een beetje de touwtjes moeten Ja, dus sturen. Nee dat hoor, de balans ik is. denk dat ze het gewoon allemaal verdiend die plekken hebben. Maar daarom moet je vrouwen ook blijven stimuleren. Het beleid moet ook zo erop gericht zijn dat vrouwen meer kansen moeten krijgen om zich te uiten. Er is heel veel talent in Suriname. Ja, Niet alleen in heel Suriname, veel. maar ik bedoel, er zit veel talent bij vrouwen. Ja. Geef ze die, precies zoals Jagannath Lakshman zei, geef niet de man de vis, maar geef de man een hengelstok om te leren vissen. Ja. En dan in zijn eigen behoeften te kunnen voorzien. Dat is de instelling die we moeten hebben. Ja. En daarom gaat u ook zien dat deze regering weinig subsidieert, weinig pakketten verdeelt, maar meer long-term en structurele oplossingen brengt. En dat gaat gepaard met onbegrip en offers die mensen moeten brengen. Maar we zijn er wel van overtuigd dat als we dat doen, dat die zelfwerkzaamheid en die zelfredzaamheid bij die samenleving wel gaat komen. Ja. Nou heeft u het net genoemd, een vrouwelijke president. Denkt u dat het in het verschiet ligt voor Suriname? Ik kan niet in de toekomst kijken, Nee. maar ik weet zeker dat er wel eens de ruimte zal zijn. Alle condities zijn aanwezig. Er is niets dat een vrouw belet om deel te nemen in zelfs die hoogste race, in die grootste race. Alleen moeten we kijken hoe de ontwikkelingen zijn. En het is niet dat een vrouw bij voorbaat dat je dat kan stellen dat een vrouw het beter gaat doen. Ik denk dat de condities van een land bepalend zullen zijn voor het succes van een regering en hoe die inspanning gepleegd wordt. En ik mag u zeggen, in dit beleid wat we hebben de vrouwen evenveel stem. Dus we hebben wel een mannelijke president die het voortreffelijk doet met alle inspanningen, maar volledig de vrouwen de inspraak geeft als minister onder andere, als parlementariërs en alle vrouwen daartoe het recht hebben om iets te zeggen. Dus vrouwen kunnen bepalend zijn en ik kijk uit, ik bedoel ik ben nog jong en ik hoop dat ooit een vrouw ook president kan worden van Suriname. Dat wij het nog mogen meemaken. Hè? Ja, zeker. Ja. Ik denk het wel, als ik kijk naar de ambitie van een heleboel vrouwen. Ik werk met heel veel vrouwen. Vrouwen studeren steeds meer, dus ik denk dat het wel goed komt. Laatste vraag, minister, van het programma. We zijn er bijna doorheen. U bent nu een van de leiders hier in het land. Mensen kijken naar u, wat u doet. Wat wilt u nalaten voor de jongere generaties, de generaties na u en met name de jonge mannen van Suriname? Wat wilt u nalaten voor ze? Vanuit deze rol is het nu dat ik wil gaan naar een zo optimale gezondheidssituatie van het land. Ik weet, en het is heel jammer om te constateren, dat de grootste last op het budget komt doordat de NCD's, de niet overdraagbare aandoeningen, zoals hoge bloeddruk en suikerziekte op steeds jongere leeftijd plaatsvindt. Ja, ja. Dat hadden wij toen al 10 jaar terug sinds ik als arts werk en studeer voor geneeskunde geconstateerd. Dat de shift, je merkt die shift gewoon van overgewicht, roken, met als gevolg hoge bloeddruk, suikerziekte en andere zaken. Nierfalen, dialyse en dat soort zaken. Ja. En dat is heel jammer om te constateren. En je ziet ook, er zijn interventies die je kan plegen, public health interventies die je kan plegen, om die mindshift te gaan brengen. Dus wat ik wil nalaten, we hebben sinds 2016 een onderzoek gedaan, het is niet meer opgepakt, over de algehele gezondheidstoestand van het land. We willen weer in kaart gaan brengen wat de indicatoren zijn. En we moeten het beleid dusdanig gaan inrichten dat we in ieder geval jonge mannen, jonge vrouwen gaan motiveren tot een gezondere leefstijl. Want we staan er niet bij stil wat deze ontwikkeling betekent voor de productiesector in het land. Klopt. Voor de ontwikkeling, de economische ontwikkeling. Want als we steeds meer ons budget gaan focussen op het curatieve en
die kan ik je zeggen is continu elke dag weer zijn de kosten die gewoon toenemen. En onze shift niet gaan richten op het preventieve, dan ziet het er niet mooi uit voor Suriname over 10 tot 15 jaar. Dus we moeten vanaf kleins af al beginnen om de educatie, de voorlichting, maar ook zaken die je vanuit de overheid kan realiseren. Zoals, ik ben een grote voorstander van suikertax. Suikertax, want er wordt alles geïmporteerd in Suriname met zoveel suiker. En suiker is een van de grootste boosdoeners, zelfs meer dan zout, voor de gezondheid van de mens. We hebben ook in mind, omdat de samenleving meer moet gaan bewegen. Safe Exercise Area is er nu aan de Sofie-Radmonstraat elke zondag. We zijn bezig met open air gyms. Dus er zijn een aantal interventies die ik als minister wil gaan plegen. Ik wil sowieso nalaten dat in elk geval de basis gelegd wordt. Dat wij meer gaan focussen op een healthy lifestyle. En dat is eigenlijk het belangrijkste. En uiteraard het gezond maken van onze zorg. En dat is een traject dat zeer moeizaam verloopt. Maar ik heb er wel belief in dat we eruit komen. Dus dat is wel mooi als de jeugd over een jaar of 15 tot 20 een geschiedenis leert. Dat minister Amar Ramadan de grondlegger is geweest van een gezonder Suriname. Nou, ik moet zeggen dat ik het niet helemaal eens ben. Er zijn altijd wel pogingen ondernomen. Maar we moeten echt dedicated zijn en vasthouden aan de afspraken die we maken. Ga naar een preventieakkoord. Dat is een van onze zaken die we moeten gaan realiseren. En niet alleen de overheid is daarvoor belangrijk. Het bedrijfsleven, organisaties en iedereen. Laten we met z'n allen een akkoord maken, een landelijk akkoord, dat we preventie als belangrijkste investering gaan plegen in de gezondheidszorg. En daarmee alleen gaan we niet nu, over 10, 15, 20 jaar merken dat de indicatoren zullen verbeteren. Omdat het een proces is van leren. En met deze mooie woorden, minister, zijn we aan het eind gekomen van het programma. Minister Amar Ramadan was vandaag de gast in De Man Achter de Minister. En we hebben gesproken over zijn privé, zijn carrière, zijn ministerschap en zijn leiderschap en zijn legacy, wat hij wil achterlaten. Toewerken naar een gezonder Suriname. Dank dat u er was, minister. Het was een mooi gesprek. Ik laat u niet met lege handen weggaan. U heeft het al zien staan, de cadeautjes, de gifts. De eerste die ik u wil aanbieden wordt u aangeboden door het SAB, Surinaamse Rumhuis. Fles Borgo Gold. En in het kader van gezondheid niet in één keer natuurlijk. Ik zou het wel met mate doen, maar geniet u ervan. Ja, dank u wel. En van zeepfabriek Joab. Dat is een hele mooie onderneming. Ze hebben een stand op de Wakapassi, ze hebben een eigen zeepfabriek. En ze zijn nu aan het starten met de nieuwe mannenlijn. Dus u bent de eerste eigenlijk die de nieuwe mannenlijn van zeepfabriek Joab mag ontvangen. Er zit olie, scrub zit erbij. Mooi. En van alles en nog wat, haar- en bodyolie. En ik denk dat u er wel van gaat genieten. Ja, zeker. Laat me u ook bedanken voor de gelegenheid geboden om gast te mogen zijn in uw programma. Overigens een heel mooi programma. We zeggen van Borgo, Borgo en Poor Sorgo. Dus laten we kijken dat inderdaad die zorgen een beetje minder kunnen worden. Natuurlijk, ieder die alcohol nuttigt. Het is een onderdeel van het leven. Alcohol met mate, alles met mate, maar alcohol vooral met mate. En ook zeefabriek Joab, de schoonheid, de uiterlijke schoonheid is ook belangrijk. Zeker. En natuurlijk zal ik als eerste dan gelijk moeten testen. No? Ja, hè? Dus we gaan dat ook meenemen. Dan hoor ik van u hoe het bevalt. Het is allemaal natuurlijk. En ik zie een naam hier, is ook een vrouw, zie je, Mirjam. Dus ik neem aan, het is een vrouw. Zeker, zeker. Mevrouw Mirjam, bedankt. Maar het geeft ook weer aan. Wat we net zeiden, micro-ondernemingen. Heel belangrijk dat vrouwen ook zaken gaan doen. Ja, geweldig. En dit is een prachtige onderneming. Ik gebruik zelf hun producten al 2 jaar. Dus gaat er zeker van genieten. Ja, zeker. Ook bedankt voor deze cadeaus. Dank u wel. Ja, dank u. Mijn naam is Amar Ramadan. Ik ben de minister van Volksgezondheid. Een van mijn favoriete quotes, zijn er meerdere, maar een van mijn favoriete quotes is: zeker reken niet op je kennissen, maar op je kennis. Uiteraard hou ik ook van muziek. En ik zal 2 favoriete muzieknummers zijn
het nummer van Daniel Bedingfield, If You're Not The One. En het nummer Jana van Soyeb Hassan. Het programma De Man achter de minister. Vandaag hadden we te gast minister Ammar Ramadin van Volksgezondheid. Mijn naam is Rut Zinkler. Bedankt voor het kijken. This is another Supreme production. Supreme TV.